3 minuten over 4 is het. Dadelijk los met het 4 uur van Sneur in Friesland. Daarin verzels een partij met de eerste Fries die het omkomen is bij de Friesman Triathlon. En we krijgen nice over het Sterke Jerke project. Dat in combinatie met de heerlijkste muziekjes maakt het weer een mooie woorden. Dadelijks. Van Ian Noordwijzen. Sneur in Friesland. My Geert van Thun. Het is 16 hele minuut door Jalve Veven. Het is tijd dat we hier even bijpraten over alles wat speelt rondom het project Sterke Jerke. Je weet dat er nog een week geregeld in dit programma. En dan hebben we altijd contact met Wilfred de Jong. Die vanuit Spanje tot u komt. Maar wij hopen op een goede verbinding. Wilfred, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, ik hoop het ook. Want ik sprak nog even met Jaantje, toen viel het een beetje weg. Dus ik hoop dat dat allemaal goed gaat zometeen. Luid en duidelijk tot nu toe. Oké. Laten we het hebben over de Iependai. Want ik weet het, als er nog bij wie is, dan wie is er nog op vakantie. Maar het was wel een succes, leuk, hè? Nee, ik was er niet meer bij. Wij waren al vertrokken, maar wat ik begrepen heb en ook de beelden ervan zien, was er gewoon een hartstikke geslaagde dag. De mensen die uitgenodigd waren, die waren enthousiast. En ja, daar deden we het voor. Dus dat was een hartstikke beste dag, dat wees vorige week, Geert. Ben je er een protte mens geweest? Nou, kijk, het was alleen... we waren eerst van plan het ook voor anderen te organiseren. Maar uiteindelijk hebben we het alleen gedaan voor de sponsors, voor de ambassadeur, voor de pers en mensen die zich al opgegeven hadden voor in eerste instantie de aparte afdeling, noem ik het maar. Die hebben daar toen bijgezet, zodat we een grotere groep kregen. Ja, oké. Nou, ondertussen wordt er gewoon terugwerken aan de Jerke Verzels daar op de werf. Ik heb begrepen dat de schilders nogal druk gewoon hebben, hè? Ja, aanstaande woensdag, ik heb toevallig gisteren bericht, is het de bedoeling dat de schilders gaan beginnen. Die gaan de Sterke Jerke en de mast in de primer zetten. En als je 1 keer in de primer zit, dan gaan ze daarna verder en dan wordt die spoten. Ja, mooi. En dan even over die dekplanken, Wilfred. Want ik ken er iets, maar er komen anti-sliplagen op. Wat is de bedoeling ervan? Ja, je moet je voorstellen, Geert, er komen natuurlijk allemaal dekplanken op het dek, zoals zei het al. En daar is in Urk is daar een anti-sliplaag op leidt. En dan moet je je voorstellen, in de lengte is dat natuurlijk over de hele plank, maar in de breedte zit er aan beide kanten, blijft er een stukje over wat niet anti-slip krijgt. En ja, dat moet in elkaar beleven. Dat is monnikenwerk, wat die mannen daar hebben. Nou, alle respect hoor, want in totaal is 1660 meter in de Caraboleum zetten. Dat betekent niet alleen die randjes, maar ook de zijkant en de onderkant uiteraard. Dus, ja, poeh. Nou ja, de Wees Caraboleum is niet het allerprettigste product om mee te werken. Dus nee. Respect. Respect, dat onderschreeuwen wij. En dan even naar de financiële kant van de zaak toch even, Wilfred. Want we weten dat het wel eens even zwier kellert. Het is een dual project. Het is, nou ja, er moet altijd heel alert reageerd worden. Maar ik heb begrepen dat er toch weer een nieuwe sponsor is. Hè? Wat zal die sponsor doen? Ja, we hebben van de week een prachtig aanbod gekregen. Een sponsor voor de communicatie- en navigatieapparatuur voor de Sterke Jerke 4. Dan moet je denken dus aan radar, aan dieptemeter, marifoon, GPS, dat soort producten die worden ons aanboden. En daar ben we natuurlijk hartstikke blij mee. Ja, geweldig. Mooi. Ja, prachtig. Ja, want dat is ook apparatuur die qua kosten er nog wel aardig in tikt, denk ik, hè? Jazeker, die stonden voor een aardig bedrag op de begroting, dus ik heb het doorstrepen. Dus dat is weer een pluspuntje voor de Jerke. Ja, oké. Langzamerhand komt Pieter in de broek, zullen we maar zeggen. En dan nog eventjes naar de gearwerking die je meer al hier eigenlijk maar NHL Stenden. Ik heb begrepen dat grutter wordt. Wat is de bedoeling? Ja, dat is lastig uit te leggen. Je moet je voorstellen, de NHL Stenden is net als de Maritieme Academie in Harlingen binnen het al onderwijsinstellingen die met ons samenwerken, die zorgen voor mensen om ons te helpen. En van de week hebben we bericht gekregen dat NHL Stenden een nauwere samenwerking wil met ons. En dan gaan we ons educatieteam opzetten, want dat heeft alles te maken met milieu en dergelijke. Oh ja. Dat gesprek moet er nog komen, maar het aanbod is natuurlijk fantastisch. Ja, mooi. Ja, nou ja. Ja, om dat soort dingen geen gebrek. En dan het boek, hè? Wat er even over het boek gaan we? Nee, Haastjaakjes krijgen van Ties Watman. Ja, daar heeft het lezen nog goed eens. Nou, nee, ik ben erin. Ik ben dwande te lezen. Maar er is ook nog wel eens wat. Er is een of ander sporttoernooi dwande die nogal wat tijd van mij op. Dat nogal wat tijd van mij opslakt. Ja, een kwestie van prioriteit. Ja, precies, zo beleef ik dat, hè? Ik zal het lezen.
het is 2 weken geleden dat het boek gepresenteerd is in provinciehuis in Leeuwarden. Ja. En de kinderburgemeesters en aan gedeputeerde poepjes. Vanaf dat moment is ook de verkoop begonnen. En via jullie, via een quiz is 2 weken lang binnen de boeken weggegeven. Ja. En ja, de boeken die ben nou ook op de Schelling terechtkomen. We hopen toch dat de verkoop van de boeken los begint te barsten. Er is leuk wat verkocht hoor, laten we er eerlijk in wezen. Maar er moeten nog een paar meer weg. Dus even opletten. enthousiast ben we erover. En als het nou nog even zo'n mooi boek het is, dat is wel normaal. Jongen, ik zei zo ogenblikkelijk dat het een mooi boek is. Nou, hier. En het heet Nee hast, ja kis krijgen. Van Ties Watman. En ook in het Nederlands, hè? Nee, ja kun je krijgen. Hè? Alsjeblieft. Dus dat moet niet denken dat alleen het Fries is. Nee. Tweetalig. Maar die weer van die, die horen weer van mij. Dank u wel, Wilfred. Ik hoop dat je een mooie vakantie hast. Oh, en nou valt het weg, Geert. Ik hoor die niet meer. Oké, nou dan... Maar ben ik er weer. Ik zei, ik hoop dat je een mooie vakantie hast verder. En dat het leuk is. Nou, de verbinding is weg. Ik hoor dat doe ik niet meer. Oké. Nee. Zo komt het binnen. Ja, nee, wel het hierbij. Ik jou van via een oor medium aan hem toch dat ik een noffelijke vakantie wens nog. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Bij Omroep Friesland. Op radio en televisie. Om het 6 uur